Het warme simmerwaar komt het weekend weer heel weer om. En het weet ik al een noffelijke dag met een prima temperatuur. Dus die een aardig koeltje voor de wettersporters en de zinnen weer ik regelmatig. Wol, Joen, hebben we eerst nog zinnen. Vannacht eerst nog opkledings, maar stadig gewoon meer en meer bewolking. En later vannacht is even ruim of lichte ruim. En de temperaturen vannacht zat tussen de Albe en de 13 graden, op de Eiloon 15 of 16. De wind, ja, die is zwak ontmatig. Dat geldt van verder de provincie. Matig ont vrij krachtig of krachtig betekent in het kust- en waardgebied. En komt dan uit het zuidwesten bij. En zullen we de morgen, dan hebben we morgen daar maar eerst een protte bewolking, misschien wel wat ruim. In de middag toch de zinnen er nog voorbij. En dan wordt het warm. En dan hebben we toen een temperatuur tussen de 22 en 24 graden. Een aardig zoel waartype. De wind matig ontkrachtig en komt nog altijd uit het zuidwesten bij. Krijgt 4 of 6, misschien wel even wat meer zuidelijk. En zullen we dan uit waar van het weekend, het vooruitzicht, dan komt een warme sneeuwtje. Maar zo'n 24 of 24 graden. Een droege dag, de zinnen erbij, een warme joen, een zoele nacht. En s'nachts is het nog altijd warm, maar zo'n 24 graden. Maar we hebben ook kans op een enkele ruim of tongerbui. Nou, pittige buien, vooral letter op de dag. En man, heb ik een paar buien staan. Nog altijd een volle warme dag, maar 21 graden. En de zinnen erbij. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.